bij het zoeken tegenwoordig, dat is dat de meeste mensen eigenlijk niet weten wat de mogelijkheden zijn en dat ze ook niet weten wat dat er eigenlijk de nieuwe mogelijkheden zijn. Ze kennen de oude nog niet eigenlijk allemaal en de nieuwe dan zeker nog niet. Dus veel gebruikers kunnen nog niet efficiënt zoeken op het internet en ze zijn niet op de hoogte van de mogelijkheden. Futuristisch, dat is omdat we gaan het hebben over recent gelanceerde mogelijkheden en ook niet gekende bestaande mogelijkheden verkennen. Dus building the mind of the future. Hoe werken zoekmachines? Om eigenlijk goed te begrijpen, om goed te kunnen zoeken zou je moeten weten hoe dat een zoekmachine eigenlijk werkt. En dat werkt met een computerprogramma. Ja, en dat noemen ze een spider of crawler, met verschillende namen. En deze zoeken eigenlijk naar informatie heel over het net. Een opmerking hierbij wel ook nog is, dat is dat natuurlijk de werking gaat niet helemaal blootgeven. Waarom niet? Omdat bedrijven daar zouden kunnen misbruik van maken om hun site eigenlijk hoog in de zoekresultaten te laten komen. Dus en die computersprogramma's die informatie hebben gevonden, dan gaan die eerst en vooral de componenten beoordelen. Dan gaan ze proberen de tekst te begrijpen en daar hebben ze verschillende trucjes voor. Een simpel trucje al is hoeveel keer komt een bepaald woord voor. Wat zijn woordverbanden gaan ze zoeken. Om dan bijvoorbeeld seksueel getinte of geweld een beetje uit te sluiten, want soms ze willen als je alleen zou zoeken op hoeveel keer een woord terugkomt, zou het ook gemakkelijk zijn voor een bedrijf om gewoon interessante woorden veel te laten voorkomen in die site en dan komen ze ook altijd gewoon. Dus woordverbanden en dan ook nog andere dat natuurlijk geheim zijn. En zo komen ze dan eigenlijk tot onderwerp van die site. Als je bijvoorbeeld veel van een bepaald woord dat voorkomt, dan denken ze wel dat zal het onderwerp zijn van de site. Maar ja, de volgende, ja. En de belangrijkheid van de site gaan ze ook meten, en dat is hoeveel keer dat er gelinkt is naar die site. Dus van op andere sites. Dan gaan we verder met de bediening van de zoekmachine. Dan komen we al meer tot de praktijk. Dus iedere zoekmachine heeft zijn eigen bediening. Waarschijnlijk zullen jullie dat eigenlijk nog niet echt ondervonden hebben, omdat eigenlijk de meeste gewoon een zoekterm invullen en op zoeken klikken. Maar je hebt echt wel een bepaalde gebruiksaanwijzing en die is meestal eigen aan de zoekmachine. En hij heeft eigen speciale commando's, maar er zijn ook universele commando's. En dat zijn de booleans. Ik weet niet of dat iemand die kent, booleans. Dat zijn logische operatoren en or en not. We gaan die direct in bespreken. En die gaan vertellen wanneer iets wel of niet juist is of wat gezocht wordt. De booleans, zoals ik zei, zijn de and, or en not. De and die gaat zoeken in een site waar er twee zoektermen in voorkomen. En dat is standaard in de meeste zoekmachines. Dus eigenlijk and gaan we niet echt intippen, omdat een spatie overeenkomt met een and in een zoekmachine. De or, dan één van beide of beide voorkomen. En dan de not, en dat is dat het niet zou bevatten. De meesten gaan denken, not, waarom is dat handig? Want ja, je gaat nog niet zoeken naar iets dat je niet wilt vinden. Maar dat is eigenlijk om zoekresultaten uit te dunnen. Dan gaan we verder met Google zoeken. Dus jullie mogen allemaal eens Google openen. En kan iemand mij de laatste zoekopdracht zeggen dat jullie hebben gedaan? Laatst? Kan iemand mij een zoekopdracht geven? Kun je dat vinden laatst? Dat weet ik niet. Nee. Maar gewoon out of the mind zo. Zoeken van flash applets voor de les in wiskunde. Ja, flash applets. En hoe wat heb je dan ingegeven? Flash applets wiskunde. Ja, flash applets wiskunde. Oké, dat van maar in. Zo. En dat is eigenlijk een van de belangrijkste fouten dat worden gemaakt eigenlijk. Dat is, en dat gaat hierover, wat zal dat zijn? De fout dat er gemaakt wordt. Ja, vooral over het aantal zijn er heel veel, dat zijn er 2.500.000. Zijn er heel veel. En hoe komt dat er zoveel zijn? Omdat er eigenlijk veel te weinig zoektermen staan in je zoekopdracht.
En daarom vinden ze natuurlijk veel sites weer. En waar ga je naar kijken? Naar de eerste en de tweede pagina. Hooguit de derde of vierde, vijfde, maar zeker niet de laatste. En wat is dan eigenlijk de stelregel? Dat is, maak het Google zo moeilijk mogelijk. Geef er zoveel mogelijk in, want het is beter dat je 25 sites als resultaat krijgt waar dat dan al die woorden in staan, dat je eigenlijk wel vrijwel zeker bent dat je gaat hebben wat je nodig hebt, dan dat je eigenlijk maar de eerste 10 bekijkt en dat je al die andere op het nakomen mist. Dus dat je waarschijnlijk een goede site dat verder in de zoekresultaten staan, die mis je dan allemaal. Want Google, dat kan ik misschien ook wel zeggen, ze zitten aan bijna 4,3 miljard pagina's, dat dan eigenlijk opgeslaan staan lokaal bij Google. En ik zal nog eens herhalen, de belangrijkste stelregel, dat is dat je zo de zoekmachine zo lastig mogelijk maakt, dus zoveel mogelijk woorden in je zoekopdracht, totdat je eigenlijk een klein resultaat bekomt. Ja, dus we zeggen zinvoller om 6 zoekwoorden en slechts 25 resultaten dan er 3 miljoen te krijgen. Commando's. Aanhalingstekens, die gaan we gebruiken om exact dezelfde combinatie te zoeken. Dus als je bijvoorbeeld, wat zou ik zeggen, een gedicht zoekt, een stuk van een gedicht of zo, waar dat het weer in voorkomt, dan gaat Google waarschijnlijk het weerbericht geven. Zeker al in de eerste zoekresultaat. Terwijl als je dat tussen aanhalingstekens zet, dan gaat dat naar exact, als je dan zegt in de weer, dat in dat gedicht komt, dus dat tussen aanhalingstekens gaat dan exact naar die zin zoeken. Daar worden dan ook de spaties, de leestekens en de stopwoorden worden daar ook bekeken, want stopwoorden die worden anders genegeerd. Dus en schrijven en zo, dat wordt allemaal genegeerd door Google anders. Of een met. Dan gaan we verder met het minteken. En dat heeft dezelfde functie als een not-operator. Dat gaat zorgen dat er bepaalde woorden niet in mogen voorkomen. Dat is heel functioneel als je bijvoorbeeld een bekend woord zoekt, bijvoorbeeld Erasmus. Dan ga je heel veel zoekresultaten hebben en veel dat je eigenlijk niet nodig hebt. En als je juist Erasmus, Desiderius Erasmus zoekt, het persoon, dan is het best dat je bijvoorbeeld de Erasmus Hogeschool daar een minnetje voor zet, min Erasmus Hogeschool. En dan ga je zeker dat resultaat al niet krijgen. Het plusteken, dat is iets minder gebruikelijk, omdat dat is eigenlijk vooral het belangrijker maken van een woord. Daar ga je Google zeggen, kijk, dat woord is belangrijker in mijn zoekopdracht. Een plusje daarvoor zetten en dan ga Google zoeken waarop dat woord zeker in terugkomt. Ook nog een opmerking hierbij, tussen de min en ook bij de plus, daar mogen geen spaties in voorkomen. Dat moet echt aan het woord plakken, voor het woord plakken. Dan hebben we het tilde-teken. Dat is zeker een heel... Ik gebruik dat zelf heel veel, omdat dat gaat pseudoniemen van het zoekwoord ook zoeken. Bijvoorbeeld, wat zou ik zeggen, een cursus zoeken. Een cursus kan ook nog andere namen hebben. En dan, als je daar tilde voor zet, dan gaat dat ook naar al die andere woorden zoeken. En dan tilde-teken, dat staat links van de rechter shifttoets. En je kan tilde zetten door Ctrl-Alt en dan de muts in te drukken.